En wat voor combinatie mogelijk is en hoe je op de inhoud binnen komen kennen. Want er zit ook wat verschillen tussen de partijen. Dat lijkt misschien voor de boetemacht wat minder. Maar als je goed naar de programma's zie je toch een paar forse verschillen. Werd toch nog gewoon werken voor de mat. En dan moeten we maar eens zien hoe dat uitpakt. Daar wil ik dan voor rennen. Mooi, voor dit moment bedankt Adema. Graag gedaan. Wie Piet Adema dus van de ChristenUnie, een van die partijen die keer verliest. Orenverliezer is eigenlijk het CDA hier in Friesland. Ze winnen heel lang de grootste. Maar ja, dat is er nog net meer, want de Partij van de Arbeid die gaat haar voorbij. Miranda Werkman, die praat met het meisje van het CDA. Ja, en die listloeker van het CDA is imputeerd, maar de listloeker van de PvdA, begin je met doorheren? Nou, wij hier te krijgen hoe het nog veelt om de grootste partij te worden. Nou, dat lijkt erop dat wij de grootste partij worden. En ik zou je Sjoerd, bij de vorige verkiezingen wie dat iets wat Anita heel erg bezig houdt. Die wil zo graag de grootste partij worden. Ja, Anita eerder net meer. En het lijkt er nou op dat wij de grootste partij van Friesland worden. En dat jouwt een heel, een pushje dat. Ik vind dat wij hebben een beetje verlen. We beginnen wat inlevering. Maar het idee dat de Partij van de Arbeid sinds voor het eerst sinds 1987 bij de grootste partij van Friesland is geweldig. Echt geweldig. Hoe kan dat? Ik denk dat we landelijk daar een grote rol in spelen. Hè? Ik denk dat het CDA ouwrekkenen is op de landelijke trend. Want wij hebben te Ger in een college zitten. En we hebben, denk ik, hele goede dingen voor Friesland hier. Maar de flow van het CDA hebben ze in Friesland net keren kent. En wij hebben het, ik voor Partij van de Arbeid begrepen, gewoon heel goed in. En dat, hoe kun je dat verklaren? Ik ken alleen maar zeggen dat al die mensen in Friesland op een fantastische manier de oude onderwikkeling een mooie campagne viert hebben. En hoe viel het dan voor jou? Verlies? Ja, dat doet heel erg oud. Maar ik wil graag beginnen met een grote felicitatie aan de Partij van de Arbeid dat zij in deze positie komt ben. Ik vind het heel knap, want de Partij van de Arbeid zit landelijk onder druk. Wij zeggen het wel een beetje aankomen, maar we hadden net verwachten dat het zo hard ging zo. Landelijk halveert het CDA, nevens 2000 nou, dan doen wij het je nog heel goed, want wij hebben een kwart of een tweede pad van de achterban kwijt. Dramatisch. Maar dat is dramatisch en wij hebben goede hoop dat wij een verschil maken kunnen ten opzichte van het landelijke. Nou, dat doe ik wel, maar het verschil is lichter dan dat wij tocht hier en hoop hier. Maar de blote oer dat Partij van de Arbeid een goede score heeft. Maar ik vooral de VVD, dat is de grote groeier. Ik wil hier die beide partijen van harte feliciteren met de mooie positie, de mooie uitgangspositie die ze hebben voor de komende 4 jaar hier. En we zullen zien in hoeverre het initiatief zal nou ook bij de Partij van de Arbeid komen te lezen voor coalitiebesprekingen. En we zullen zien of we met elkaar het CDA dat ik nog een rol in spelen kan. Nou ja, die vraag kan ik wel stellen. Ja, maar daar krijg je ook geen antwoord op. Ik vind dat wij de hele uitslag hebben. Dat we dan gewoon zien van wat het Friesland kiezen. En ik ben ervan overtuigd dat wij voor de komende periode een brede coalitie nodig hebben. Wij hebben niks. Hoe breed? Nou, wij hebben niks aan een coalitie die steunt op 22 van de 43 zitten. Dat is te iets. Wij hebben moeilijke dingen voor de boeg. We hebben beslissingen te nemen die verder gaan naar 4 jaar hier. En dat kennen wij alleen nog dan bij een brede steun in de steden. En daar gaan wij, wat mij betreft, de komende weken naar zieken. In een zo open mogelijk proces. En ik vind het prachtig dat wij daarin de leiding nemen, kennen. Maar dat is geen exclusief proces. Wij moeten gewoon goede dingen doen voor Friesland. En daar gaan we in slag. Deze formatie gaat minder lang doorheen dan de vorige keer. Er moeten forse besluiten genomen worden. En volgens mij kan dat binnen een week of 6. Dat zei u nou hier, binnen een week of 6 zitten wij maar in een college wat breed droegen wordt. Ja, mijn insteek is dat wij binnen zo'n periode een nieuw college hebben wat breed droegen wordt resteert. En jou zo ver zet u dan? Nee, ik ga het net hebben wat voor partijen daar een rol in spelen. Ik vind wel dat wij, de Partij van de Arbeid,
in alle gevallen een onderdeel uitmaken van dat college. Ik vind eigenlijk dat als Jos naar de historie, dat wij heel dringend zeggen dat het CDA daar ik onderdeel van uitmaken kan. En wie daar verder onderdeel van uitmaken, hing het heel erg af van hoe het morgen, want morgen weten we het pas precies, de Friese Steden er precies uitzien. Nou, dat lijkt mij een mooie afsluiter hier. Het CDA en de PvdA staan naast elkaar. CDA net de grootste partij. PvdA is de grootste partij, de winnaar van deze verkiezings. En dan hebben wij toch nog een paar uitslagen. Ik weer binnenkregen. De gemeente Menameradiel. Daar had de PvdA de laatste hier een stevig de leiding. De FNP die het goed fjouwerien. Zij winnen de derde partij, moet ik zeggen. Sjen, hoe het er nou stemt is daar in Menameradiel. 64%, 64,3 om even correct te wezen. De opkomst in Menameradiel. Het CDA scoort er 17,6% van de stem. PvdA 24,9% en de VVD 12,9%. FNP verliest daar 16,7% in 2007 en 12,4% nou. De SP die groeit licht. 7,2% van de stemmen hebben ze kregen. De ChristenUnie ik daar verlies. GroenLinks winst voor die partij 5,4% van de stem. Dan gaan we naar de tweede zijde. De PVV, 7,2% van de stem. Provinciaal Belang Friesland, een licht verlies, 2,4% van de stem krijgen daar. Partij voor het Noorden is gelijkbleun, maar fjouwer verlien 0,1%. De 50PLUS-partij die krijgt 1,3% van de stem. Vrienden Lofs 0,1% en D66 3,6% van de stem. En dan Ljouwerteradiel. In Ljouwerteradiel had de PvdA de grutte onhing. Haast een tredde van alle stemmen gingen daarheen. Fjouwerien wie dat. 66,4% de opkomst. Dat is echt enorm heeg. De stemmers die stemden maar 15,4% op het CDA. PvdA kregen 26,2% van de stem. VVD 12,4%. FNP 14% en verliest dus daar ik. SP Lietse winst 7,4% van de stem. ChristenUnie een Liets verlies 4% van de stem. En ik hier weer winst van GroenLinks 3,9% van de stem. En dan geven we naar de PVV 6,2% van de stem. Provinciaal Belang Friesland, die is toch voor Skelderen 8,7%, nou 3,8%. Partij voor het Noorden, een lichte stijging daar, 0,3%. De 50PLUS-partij 1,1%. Vrienden Lofs 0,1%. En D66 hast uit het neert 0,9% in zijn fjouwer verlien. En dan nou toch 4,1% van de stem. Dan ben ik nog uitslagen van Littense-Radiel. Het CDA docht het altijd goed in Littense-Radiel. De PvdA zit er vlak achter en de FNP wie in deze gemeente ek goed voor haast 20% van de stem. Ja, bloot dat? Dat is zelfs de vraag. Het CDA 22,1% van de stem. PvdA 20,1%. VVD 31,1%. Het is al hier 0,1. De FNP hier dus 20% van de stem. Is ietsje meer zelfs. 19,9%. Wie 19,3. SP 6,4, ChristenUnie 2,9 en GroenLinks 4,8% van de stem. Dus daar ik weer winst. Het opkomstpercentage ik in Littense-Radiel, hoe griezelijke heeg, 68,4%. De PVV scoort er 4% van de stem. Provinciaal Belang Friesland een heel procent. Partij voor het Noorden lichte winst 0,3%. De 50PLUS-partij krijgt 0,8% van de kiezers achter hem. Vrienden Lofs 0,1% en D66 daar ik weer winst van 1,3% in 2007 naar 3,0% nou. In Verwedderadiel, we gingen gewoon terug. Die de VVD het vooral goed bij de laatste Tweede Kamerverkiezings. Wie het bij de provinciale verkiezings nog de vijfde partij. En bij de landelijke verkiezings in 2010 was het de derde partij. En de PVV bezette in Verwedderadiel het vijfde plak. Zien wat er gebeurd is. Opkomstpercentage 60%. CDA krijgt 26,3% van de stem. PvdA 17,8% en VVD 10,4%. CDA dus derde grootste partij. FNP verliest
eerst 15,5, Wiert nou 14,3%. De SP, een licht verlies, 6,4% van de stemmers krijgen achter haar. De ChristenUnie, ik hier een procent met ze inleveren, 8,7% komen ze op uit. En GroenLinks, ik hier een winst van 2,1 naar 3,3%. De PVV, wie dus bij de Kamerverkiezings de vijfde partij, krijgt nu 2,7% van de stemmers. Provinciaal Belang Friesland 1,2%. Partij voor het Noorden 0,3%. De 50PLUS-partij 1,4%. 0,1% voor Verriene Lofs. En D66 van 0,5 toch nog op 2,4%. Er zijn weer heel wat uitslagen achter elkaar en daar valt vast weer van alles wat te zeggen. Terug Andries Bakker vanuit het provinciehuis. Ja, meer dan 4 uren hebben wij hier uit het provinciehuis waar verslag dienen. En dat binnen Miranda Werkman, Harm Wijstra en ik. Maar we hebben net de volslagen uitslag. Ik zeg nou even op het scherm. Het is 61% van alle stemmen die we binnenkregen. Ljouwert mag zelfs nog komen. Smellingen mag nog komen. Dat zijn cruciale gemeentes. Maar zeggen we nou de uitslag nota. Kevin is dat de Partij van de Arbeid maar een lietsverlies de grote winnaar is van deze verkiezing. Voor het eerst zo'n 1987 bij de grootste partij in provinciale steden. En dat is weer van akte. CDA verliest dik, maar wordt nog wel de tweede partij. VVD wordt de derde partij. En dan is het spannend. Waar wordt de vierde partij? De FNP of de PVV? Zat het nou lieket, stiert de FNP nog op het vierde plakje. Maar dat kan maar Ljouwert en Spellingen al wel verhoren. Ja, krijg je we Hans Konst, de deputaire van de Partij van de Arbeid. Ik de listloeker, de winnaar van deze verkiezing. Hij hier 6 weken nodig zou hij om een nieuw college van deputaire steden bij elkaar te krijgen. Nou, wat u zo belangrijk maar dat morgen ik wel in het debat wat we mooi doen om 20:04 bij Omroep Friesland Televisie. Ja, dan zien we alle listloekers en alle mensen die het keersen binnen in provinciale steden verdigen dat ze misschien al maar een nieuw college komen kennen. Nou ja, dat wachten we maar al voor morgen. Want nu weer dit Omroep Friesland Televisie met de verkiezings 2011. Bedankt. Wat ik toch nog even verder praten, maar Hans van der Heijden nog even heel kwad. Het 6 weekend in konst nedig te hebben, maar dat zal regen worden? Het ligt erg moeilijk, dus dat denk ik. Hoewel erg moeilijk, het lijkt me toch even afgaan op CDA, op PvdA, VVD, CDA. Dus ja, maar of ze daar 6 weken voor nodig hebben, dat zou best kunnen. Ja, wat wie de uitspraak van de Jong? Die is van Geert Benedictus van het CDA. Die hoorde ik zeggen, wie de schuld had aan het verlies van het CDA, dat was de oppositie. Oh, want? Dat zei hij. Ja. Ik vind het een prachtige uitspraak. Ja. Waarom zou hij dat, denk je? Nou ja, kennelijk niet in staat om de hand in eigen boezem te steken. Ja. Dus dat bloot je het meeste bij, eigenlijk van de Jong. Ja. Nog even heel kwad. VVD, CDA en PVV zat het nou lieket. Nou te stemmen, als je telt binnen ons 4, dat we op 38 zitten. Dus dat zou meerderheid in de eerste keer wezen. Ja, daar begint het nu op laken. Dat is het laatste wat hier doorkomt van de NOS. En met 38 zouden ze er net zijn. Ja. Nou. Maar ook daar geldt dat er nog iets van 30 of 35% van de stemmen geteld moet worden. Dus ik weet het niet. We maken het hier in elk geval niet meer mooi, want wij ronden hier al. Hans van der Heijden, dank dat je hier de hele jongen onweerzig wien om mooi te zien naar al die uitslagen. Ja, en ons via deze speciale Friesland verkiezingsuitsturing van de provinciale statenverkiezings 2011 in gewerking met de Ljouwerte kranten en het Fries Dagblad. De collega's van de radio houden verder vannacht op berichten van de laatste uitslagen die nog binnenkomen. Op televisie is de manier om zo'n horen een extra uitsturing van Joert, maar daarin alle uitslagen. En morgen zullen je alle listzoekers hier weer bij de omroep voor het debat The Day After. Dank voor het zien. Een goeie nacht verder en heel graag ont een keer.